Good morning, guys. Welcome to the vlog, day 7. We're heading to Firenze, I think, but we will make 2 tussenstops. Dag vlog, we zijn in Siena, we zijn aan het wachten op iedereen die pipi is gaan doen. Het duurt veel te lang. Schoon. Amelie. Hey. Schone kerk of niet? Kijk mooi. Yes, nu staan wij. Hey guys, we're back. Ja, Lux. Kijk waar we zijn. We zijn dus in het prachtige Siena. Dat is het Duomo, of Domo, kathedraal, of hoe heet dat? Geen kathedraal, kerk. Domo? Domo-kerk. Kijk, mooi. Yes, We mogen niet naar binnen. Nee, Vaat. het is geld. En nu gaan we nog een beetje Kuieren. wandelen door de straatjes. Hier hebben we een mooi Sophie-winkeltje. Een mooi meisje. Morgen is het denk ik karaokeavond. Is het wajo, En ik ben al hees, dus dat wordt echt. Dan gaan jullie echt leuke vlogjes zien hoor. Absoluut. Ja, zatte vlogjes. Zat? Alcohol? Serieus mee? Oké, dus mijn look komt van de Naked. Dan mijn truitje komt van Anna, dus ik weet niet zo goed waar. Tasje van Amelie. Maar Charlotte eigenlijk. Charlotte, sorry Charlotte. En dan hebben we nog oorbelletjes van June 21. Wat heb ik nu allemaal? Ah, een longsleeve, ook van Naked, rood. Zegt rust Amelie. En voor de rest heb ik mijn Adidas voorhoofd aan. En mijn Nike sokjes. Wauw. Oh my god. En juweeltjes, dit komt van de Naked ook. Ik ben echt obsessief met Naked, ja, ik weet het. Maar anders moet mijn dingen niet. En dan hebben we ook nog, ook van de My Jewelry denk ik. Ik heb dat voor mijn suite gekregen. Mijn jas. Ook van mijn zus, van Zaar. Mijn truitje. Ook van Zaar. Basic bitch. Mijn topje ook. Ook van Zaar. En mijn broek. Wat hadden we? Zakken van Nike. En de schoentjes. Schoentjes van New Balance. Wow, drippy. En mijn gsm van iPhone. En uw bril? Een bril van Vogue. Ook van mijn zus. Thanks Charles. Vogue. En dan juweeltjes, wacht. Mijn oorbellen zijn van My Jewelry. En mijn kettingen. Deze weet ik niet. En de andere 2 ook van My Jewelry. Zo. Een mooie kerk, mijn hoge toren. Super mooi meisje. Dit is zo lief voor mij. Check. Petje van Burberry. Bril van Kutanu, dat is geen merk. Ook van Burberry. Oh, sorry. Niet van Burberry. Trui van Polo. Ralph Lauren. Tas van Louis Vuitton. De broek is gewoon van de H&M. Oei. Schoentjes zijn van de Nike winkel. Cheap. Check. Check of the day. Truitje van Nancy. T-shirt van The Weekday. Broek van The Weekday. Schoenen van Nike. En kousen. Zeg het nog eens. Ik kan 100 keer beter vloggen als u. Dan. Ik heb een pizzatje besteld. Hallo, daar zijn we terug. Welkom back to the vlog. Dus, pizza vertel, wat hebben we gedaan? Gegeten, nami nami. Ja. Wat heb je gegeten? Oké. Ik zal vertellen wat wij hebben gegeten. Wij hebben lekkere pizza gegeten. En dan hebben we een aperitief gedronken. Ook super gezellig op een terrasje in het zonnetje. Kijk gezellig. Kijk leuk. Nog steeds Blue Sky. Wow. Prachtig. Living our lives. Leona. Living our best lives. Siena. Iets overnemen. Dat wordt sowieso blauw. Kan blauw ook. Die met die mouwen zijn mijn vrouwelijke versie nu. Ja, oprecht. Alice. Nou. Hey guys. Shopping haul van de Sephora. Bedoeld? Kan je zo, maar niet mijn. Heb je zo en dan kan je zo doen en dan is dat een dot. En dat is super pigmented, dus je hebt daar echt niet veel van nodig. En dan. Bonjour les gars. We zijn in San Gimignano beland. Het is first impression. Het is heel mooi.
Je mag de opening doen. We zijn hier op een viewpoint. Super mooi. Van San Gimignano. Hier super mooi. We hebben allemaal een ijsje van het bekendste ijsstraalland ter wereld. Ik ben nou op. En ik zou ook smaakjes uitje. Maar ik gewoon tiramisu. Dat kan jij zeggen, dat is uw recht, maar... Abonneer op ons kanaal. Peace out. Bye.